Jansen, geboren 13 november 1949, met het in Nederland gefokte paard Kimball. Jansen won alle belangrijke nationale wedstrijden en bracht in 1977 bovendien de Europese titel van landelijke ruiters te Porrentruy. Porrentruy, ja. Zwitserland. Porrentruy, Ja. Zwitserland, op zijn naam. Het nationale team was in Porrentruy bijzonder succesvol en behaalde naast de individuele titel van Jansen nog 2 andere gouden plakken in de equipe-klassering van de veelzijdigheidswedstrijd en bij de landenwedstrijd springen. Wauw. Ja, dat is jeugd, dat is jeugd. Daarna, dat zeggen anderen in de sport ook. Je kan maar, je krijgt maar, bij de paarden, je krijgt maar 1 keer in je leven zo'n topper. Ja, niet iedereen, hè, maar daarna hoef je dat niet meer, kijk, dat probeer je wel, maar nou lukt dat niet meer. En hoe lang heb jij op Kimball gereden? Een jaar of 10. Ja. Was het ook jouw paard? Ja, ja. Ja. Maar dus jullie hebben... Tegenwoordig is dat veel. Die stallen bezig, die ruiters, die grote stallen, die rijden heel veel voor eigenaren. Ja, klopt. Maar we praten nu over 5, 6... 77? Ja, rond die tijd, hè. Ja. Toen was dat nog niet. Geweldig, wat een foto. Toen was dat nog ja, laat maar even. Nee, dat doen we wel een keer. Maar kunnen we nog even in het oude pand gaan kijken? Ja? Ja? Klein, maar dit is wat ze noemen een tiny house, hè, Huub? Tegenwoordig. Ja. Een klein huisje waarin je eigenlijk alles... Maar wat? Ik ben niet zo van de opruimen dingen, hè, dus ik vond dat leuk. Ik vond dat mooi. Maar wordt het geen enorme overgang, Huub, van dat naar dat? Nee, ik heb de meeste moeite met Tini kwijt worden. Ja, dat kan ik me voorstellen. Dat eerste jaar, dat was niet zo makkelijk. Ja. Wat niet makkelijk. Ik heb liever een maatje bij. Ja, nee, dat snap ik. Dat begrijp ik heel goed. Ja, dan moet je kijken wat we allemaal bijhouden. Allemaal bijhouden, dat we vooral binnen, dit wel, paarden vind ik wel mooi. Nou, wat hier staat, dat loopt op het moment buiten. Die gaan 's ochtends naar buiten. Die 3 daar, die gaan 's ochtends naar buiten. En hier staan er nog 3, waarvan 2 drachtig, 2, in mei pas krijg je niet veel, hè. En die zijn nog allemaal van jou, die paardjes? Ja, die gaan 's ochtends naar buiten en daarachter, die gaan 's middags naar buiten. Ja, samen met mijn dochter. Mijn dochter woont hier. Ja, weet je, dat wou ik even... Vroeger waren mensen natuurlijk een stuk kleiner, hè? Ja, vaak heb je... Dit wou ik even, omdat zoiets hebben jullie niet zo vaak nee. In een ding, gewoon zo'n oude boerderij of zoiets. Dit is het voerdingen en van de koeienstal daarachter is woonkamer gemaakt. Dus dit is eigenlijk het oudste gedeelte? Ja, het oudste gedeelte. En wat zijn je nou, 1600? Zoveel? Ja, 1600, zoveel zijn de eerste... Het is bekend dat hier mensen woonden of een gebouw stond. En dat is wel nog wat waarschijnlijk later... En Pini heeft dat nog gekocht van de mensen die er nog koeien in hadden staan. Hoe lang is dat geleden? Rond 1960. Oké. Dus Dus toen jij Tini leerde kennen, woonde zij hier al? Ja. Oké. Ja. En je hebt Tini leren kennen ook via de paarden? Ja. Zij reed ook? Ja. Zelfde discipline? Deed zij ook mee? Nee, zij deed recreatief. Oh, recreatief. Ja. En nu ben jij van 49. Ja. En nu zei je net tegen mij, ik rij nog een beetje, maar wel wedstrijden. Ja, ook voor de hobby, ja. Laag. Mijn dochter rijdt en dan doen we een beetje tegen elkaar, dat vind ik nog leuk.
Zij ook en dan ik ook meedoen. Oké. En dan proberen we in dezelfde klasse en dan wie het beste. Dat is eigenlijk mijn hobby nog. Hè? Wie, even tegen elkaar. Zo, Ja. wie, Dan gaat het erop. ja. En wie is... Zij bent vaker. Vaker. Vaker als ik. Dat, Maar ja. dat is wel eens anders geweest, denk ik. Nee, want zij is nadat wat fanatieker gaan rijden nadat de kinderen wat groter waren. Oké. Het huis uit waren. Maar jij was vroeger toch iemand van wereldklasse. Ja, moet je een beetje met een korreltje zout nemen. Waarom? Toen was de dingen niet zo groot. De militaire sport nog niet zo groot? Ja, de military waren toen meer fanatiekelingen als op dit moment. Maar de springsport, dressuursport, met peelbergen en deurnen en zoiets, dat is van de laatste jaren. Hè? Ja. Dus, ja, vroeger was het de wedstrijden bij een boer in de wei, Ja. toen ik begon. Ja, oké. En nu, nou, zo professioneel, dat is onvoorstelbaar. Vooral hier in Limburg. Ga je nog wel naar wedstrijden kijken? Jawel, nog, ja. Ik volg het allemaal heel goed nog, ja. Want er komen allemaal wereldberoemde springers die komen naar Peelbergen toe, omdat dat toch een beetje de place to be is, hè? Ja, maar ja, niet de hele grote. De hele grote rij in Den Bosch, het Mek in Maastricht, Ja. is pas geweest. En wat hier dan nog, Peelbergen nog rond is subtop. Oké. Subtop, Subtop. ja. Hey, nou woont jouw dochter hier. Ja. Is dat ook geluk bij een ongeluk? Omdat je mist je vrouw? Dat het fijn is om je dochter ook lekker dicht bij huis te hebben? Ja, omdat zij... kijk, op mijn leeftijd moet je de zaak... je bezit Overdragen. overdoen. Ja. Dat kan je beter langzaam doen als... Ja. ja, zo kijk ik er een beetje tegenaan, hè. Ja, en het is ook misschien iets minder eenzaam. Ja, dat vooral. Ja. Ja. Vooral dat, ja. Ja. Weet je, ik ben een beetje de tijd kwijt. Hoe ver zitten we? 19. 19. Oh, dan hebben we nog even. 3 minuutjes. We hebben nog 3 minuutjes. Hoe lang denk je dat je nog kunt genieten van je paarden? Want volgens mij ben je nog volop bezig met de paarden. Want je hebt nu ook... dat is toch een paardenbroek, of niet? Ja, maar ja. Ja, ik heb vanochtend nog 3 paarden gereden. Voor anderen. Omdat je van je contacten van vroeger uit, weet je, africhten, lesgeven, Ja, africhten. Dus ik doe dat, ja. Ik heb ook nog een toepclub. Ik zit nog in een toepclub van mensen die ik heel vroeger lesgegeven, in de jaren 70, 80, lesgegeven heb. Na de les toepen. Ja, Dat was vast de prik. ja, en dat heb ik nog steeds tot voor kort. Tot voor kort, nog maar een maand geleden hebben we voor het laatst getoept. Dat komt omdat er ja, anderen wegvallen. Ja, Het clubje is te klein geworden, sinds kort. te klein om te toepen. Ja, heb jij geen... Nou, jij geen interesse? ik heb binnenkort... Clubje aanvullen. Nou, ik heb binnenkort een gildendag Ja. bij ons in het dorp. En dan Ja. wordt altijd standaard, wordt daar getoept, ja. Ja, dat hebben we wel 30 jaar ineens bij iemand in het tuinhuisje. Ja. Een van de toepers in het tuinhuis, de Ja. laatste 10 jaar. Dus jij bent een hele ervaren toeper. Was je ook een goede toeper? Want bij toepen moet je... Ik was middelmatig. Je moet goed kunnen bluffen, hè? Bij Ja, daar toepen. ben ik wel goed in, maar dat lukt, ze kennen je gauw genoeg. En Ja, dan- ja. ja. Want als je zo lang met elkaar toept, dan kent iedereen toch elkaars trucjes. Ja, dan kunnen ze aan je gezicht zien wanneer je bluft. Ja. Wanneer je bluft. Maar het was vooral voor de gezelligheid. Ja. Ja. Hoeveel toepers zijn er nog? Ja, 4 en eentje is aan het sukkelen, dus die kan een paar keer niet. Nou, ik hoop dat die weer terugkomt. Beetje aan het zoeken. Heeft de toepclub ook nog een naam? Nee, Nee? Oké. dat niet. Nee. Gewoon voor de gezelligheid. En we doen met inleg, hè, als je
verliest, leg je €2 per potje in. Ja. En als je wint, hoef je dat niet te doen. Oké. De winnaar van een pot van 7 rondjes, of hoe noem je dat? Ja. Ja. Die hoeft niet in te leggen. En de opbrengst gaan we meestal op stedentrip. Barcelona, Lissabon geweest en zoiets. Oké. Dat is ons stoep. Gedoetje. Ja. Ja, wat jammer dat dat nou niet meer kan plaatsvinden. En waar toepten jullie altijd? In een tuinhuisje bij iemand. Oké. Het hele jaar door. Ja. Dinsdagsavonds. Als er mensen zijn, is dat hier in het dorp? Nee, Van Rij. In Vaanrij. Als er dan mensen zijn die zeggen van ik wil wel meedoen met de toepclub, mogen ze doorgooien? Ja, dat moet dan even door de ballotage, ja, Ja, uiteraard. dat snap je wel. Ja.